roen om in de Friese grijden te zien. Het Frieske hinder. Somtijden 1, 2, maar krijgen ze hier bij Spannenburg wel 20, 30. Het Friese hinder is populair. Hij is makkelijk. Hij is leef. Hij kan voor de zees. Hij kan onder zadel. Maar vooral, hij is mooi. En ik zult dit hij, want we zult haar oer Heerke. Heerke, de dekhingst die zijn sporen nijleert in het Fries hingstenstamboek. Net enkel in nijteen, maar ook in het winnen van teugerijen. 12 nationale titels, waaronder 8 keer achter elkaar bij de dekhingsten tussen 1978 en 86. Het publiek van die tijd kent hem nog en wordt er nog terug ontroerd. Heerke. Zijn rieder en zijn maat Siberen Bangma van Oudenboon, die bladert soms nog in de grote stapel plakboeken. Bij zelf mark ik gewoon. Hij is heute gewoon. Met een brouwer die had er maar Gelder in geweest. Nou, en daar is Heerke geboren. Een hele dikke grauwe hiest te vallen. Voor de deur, hij is voor de deur. En toen weer tjasing uit de bond. Volgens mij werkte die man bij de gemeente. Ik geloof niet meer dat hij leeft. Maar die kocht hem. En meer als Boaders deed. Dat tjasing hier blijft een beetje genoeg van hem. En toen kocht Lamme Dijkstra. Lamme Dijkstra weer fokker in Haskerwanne. Zo'n Benen Dijkstra die zit nog in de hinders, al ben dat dan weer dravers. Maar hij riet Heerke. Je zou gewoon een goed tuighinder hebben. En als dat dekhingster letter aan vers kwam te zetten, wie dat natuurlijk een hele mooie bijkomstigheid. Nee, maar hij vond voor de teugerij vond hij dat een heel mooi hinder. Die Sjassing moet ik weten. Nou, hij zei, het is ook een circushinder. Nou ja, een circushinder, ja, nee, ja, daar komen we hier naar voor. Maar hij moet maar eens opletten. Hij komt samen naar de keuken met had ik hem erop. Nou ja, dat wonen wij niet geloven, maar hij ging daar neer en hij zei, Heerke, kom eens. En het hinder hier helder, helemaal niks aan, helemaal nul, niks. En het Heerke kwam binnen en ging bij daar staan en bloot daar gewoon stokstief staan. Hij zei, ga er maar weer uit. Nou, en dan ging hij er weer uit. Gewoon op een stem. Man, hem niks net beter, niks. Nou, hij zei, dan kan ik wel een fitting uit de lamp krijgen. Ja, nou, ik zei, dat zal dan wel net, denk ik. Ik zei, je had het dan net helemaal een circus in de van maken. Hij zei, Heerke, kom eens. En volgens mij hier dat kun je al weer te vaak dingen, maar pak de samen je lippen een lamp uit de fitting mee. Wij zijn perplex. We zijn, wat is dit nog toch in de vredesnaam? Maar dat was eigenlijk de eerste kennismaking met Heerke. Ja, later is er natuurlijk in de dekkerij gegaan. En dan hier had de Mary al klaar staan voor de bok. En dan, dat het hinder dan uit de box kwam Heerke. Nou, dan wie met haar passagier, ja, dan denk je precies wat hij zelf wil. Dan kon je trekken van je mond, maar hij was zo verschrikkelijk sterk in de nek. Ja. Als er de holle door kwam, dan was het machteloos. Die hinder maar een hele lange loop. Ik weer dus wintertuigen met hinders die heger opklom en die wat minder lang zijn. Maar Heerke hier een hele sterke moelen en dat had een hele mooie lange loop. Want hij heeft een soort kracht, hij straalt allerlei kracht uit. Ik heb net de klik met Heerke die ik mijn oren hengst hier, mijn wibbelen hier. En daar zit ik een beetje het verschil. En dus verkocht hij het Lamme Dijkstra, Jemij Wieberen, die verkocht Heerke onder de boasterfokker Jan Bangma, de intussen verstorenheid van Siberen. Toen kwamen die jongens thuis, toen zei ik, Heerke kocht. Heerke kocht, ja. En toen weet ik nog maar dat je er 25 toen voor. Maar ja, dat raad aan de proters vanzelf. Nooit aangehouden gebeurd. Staan die woord hinder kocht. Je mij dan verkocht voor 24 toen een keer. Ik denk dat je haar in de richting zet, ja. Ja, dat komt toch heel Friesland in. Ja. En er zijn dan al meugend wat een soort jild. Ja. Wanneer hij hem dat er weer uit, die 24 toen? Eerst hier. Ja. Zou maar niet gekleed. Ja. Dus hij loopt zo volle merries. Ja. En hij doet iets aan mijn kleer. Nou, toen had er wel een paar hier gewoon dekte er rond voor merries in hier. Siberen Bangma is kwartling verhoezen van de pleats, werd zien hij en hij het dekstation hien. En daar zit nog dressuurhinders.
Zag je niet het spul hier ik nog? Ja, het is in de rit van de jaren een beetje verloren. Maar ja, dus die jongens dat we horen bij dienen. Ze zijn een heel hoog doel. Maar dit is ik prachtig. Ja. Dit is ik prachtig. Ja. West die Heerke? In de stal. In de stal, zullen we eens even zien? Ja, goed. Dit is zijn box. Ja. Je ziet erin. Dit is een hele box hier tot zijn beschikking. En dan lieten we meer vaak wat koud weer en onlaag waar. Dan dekt het erin. Heerke weer verzels ik boeten, achter de stal. En in de grijde. Een dekstation wie in die tijd een vast adres voor een veedokter. In dit geval Melle Sevinga van Akkeren. Hij kwam net voor Heerke, maar van de merries. Je kan veel over een aai zitten, zoals dat dan niet. Het is een follikel, bij een hinder is dat een redelijk groot ding. Toch wel een 2-3 centimeter trosnee en soms nog groter. Dat is te veel via die, als je erin invielen, dan ga je er wat safir in. Een hinder is natuurlijk redelijk groot. En ja, daar heb je wat ervaring voor nodig. En ja, zo'n aai dat had een neiging om op het eindvlakje de aaisprong wat zachter te worden. Je beperkt dat juist tot in je dekking of in je inseminatie. Dat is het mooiste. Want dan kun je erheen sparren. Dus hoe minder die dekt, hoe beter de spermakwaliteit levert dan maar even roep bij zoals is. Dus een oplossing zou wezen, kunstmatige inseminatie. Maar dat woe Heerke net. Echt Fries hinder, hè? Dus Fries karakter wat wes. En dat, tenminste, daar houden we het dan maar op. Maar ik denk dat hij gewoon de volle ervaring had in het natuurlijk dekken van merries. En dat die kunstscheden, dat wie hem niks. Dat maakt hem totaal. Dat wie met saberen. Ja, dat wie het net. We hadden het wel bezocht, trouwens. Vaak bezocht in het begin, want ja, dat wie eigenlijk wel de oplossing natuurlijk. Hè? Want je kan daar van één sprong, kun je misschien wel 4 of 6 inseminatiedoses meidje. En dan ben je misschien met één sprong per dag ben je er al. Hè? Dus het, nee. Een andere cd uit Utrecht had toen naar buiten geweest om te proberen. Maar de video zo weet ik nog wel. Ik pak hem wel, zei hij. Ja, ik zei, maar je pakt hem niet. Let me erop. Nou, hij had een oezas in bed, in een hele medie, maar dat waren hem net. Op het eind van de middag ziet we een bier achter huis bij Siep en Loes. Maar geen sperma. En zo gauw we dan zeiden van, nou ja, dan moet er samen dekken en wie bent 2 minuten kleren. Wij hadden toen onze best die natuurlijk om dat aantal dekkingen middels dat onderzoek. We hebben dan elke merrie dieren. Om dat aantal dekkingen zo vol mogelijk te beperken. Nou ja, dat is uiteindelijk wel slagen, want ik geloof dat hij had in meer dan 1000 nijkomen. 1089. 1089, ja. Dat moet er wat gebeuren. Die hiesten er op les dat toe. Als hij een vreemde auto op hem jette, dan waren er al druk in de box. Dat dacht er even in. Dat hier er wel in de gaten. En dan waren er wat drukachtig. En dan die Jan Bangma, die hem afschiep, die hem het hoofd stelde om. En dan steek ik op het eind van die gang te sjen. En dan kwam de door hier. En dan kwam eerst Heerke eruit. En die vleeg bovenop die merrie. En daarna zwiepte Jan Bangma er ook nog achterom. Maar dan weer het haast al kleren. Maar Heerke had van een Lietsdekstation een groot dekstation maken. Dat kon ik wel, ja. Dus ik ben zelf eerst bij de boerenhulp. En toen hebben we de plaats oornom van die zijden in. En toen ben ik heel langzaam bij de boerenhulp opgehouden. Ik hoefde met worden. En toen
Nou ja, Heerke, die zoekt dan de kop een beetje van een pleetzouwdekker, zeg maar zitten. En dan zou we dat wel opredden. Maar ja, een periode later kwam Dirk er ook bij zijn zoon. Die was ook goed gekeurd. Dat toen hier wel toe. Nou, dan komen er dan wel een bij hier. Ja, dan ben ik op laat maar ophouden met de boerenhulp, want ik giet gewoon een mint eten. Nee. Die te kwad. Want jongen Dekker moest Heerke keurd worden. En hij moest turen. We zijn nu bij Piet Hoekstra van Eegmariep, de oud-inspecteur van het Fries Hingstenstamboek. In de 70 jaren waren er nog zo'n 100 hinders. Er zijn nu 50, 60.000 wereldwijd. Die zijn uit die zo'n 100 ontstaan. Maar de laatste jaren werd het stamboek direct wat strenger op. En dat moet eigenlijk het inteelt en verwantschap. Want ja, dan krijg je bepaalde ziekten, waterholen en al die dingen meer krijgen. Dankzij Heerke heb ik in 2004 een proefschrift geschreven aan de Universiteit van Utrecht. Retained placenta in Frisian horses. Ja, dat ging over mij de hammersteenbluwen van Friese hinders. Een proto voorkomend probleem. De hammerstingen, dat is de nijgeboorte. Die het nevens het proefschrift van Sevenga het gevolg wie van de inteelt in het Fries Hingstenstamboek. Wat je dwam had, dat is zo extra volle mogelijk hingstenbroeken. Ja, en dan kom je een beetje in botsing met het fokdoel. Ze zijn net alle lieken mooi. Nee. En de ene dit en de andere dat. En het ideale fokdoel is natuurlijk redelijk nauw. Ik lees van een week een verhaaltje van een man. Hij zei, ik haal een goeie hinder die het wat heeg in de verwantschap zet als een minder goed hinder, maar een leeg verwantschap. Dat deed ik zo. Zo zet ik wat innerlijk waar. Maar ja, dan moest je toch wel een beetje aan de rechtlijn houden. Die het stamboek uit die houdt, maar dat is in principe wel zo. Het weer net wel komen watskip werd ik mee kwam. En dat kon ze er eigenlijk correct even net bij. Ja. Dus het, Maar leeuwen ze er nog wel in? Ja, ik denk wel dat het nou wel trodderong is. Ik bij de leden. Hè. Het wordt natuurlijk niet op de mensen. Er zijn natuurlijk niet op de belangen in dat soort dingen. Dus er zijn hingstenhouders en er zijn merriehouders. En er is van alles. Ik begrijpelijk en ik leer legitiem, denk ik. Maar je moet uiteindelijk wel besluiten van wat willen we nou heen. Nu blijkt achteraf dat Heerke eigenlijk een grote veroorzaker wie van de inteelt, omdat hij zijn grote productie hier en hier van de weinige dekhingsten. Hij kent al vrij gauw los. Als ze 3 jaar binnen, dan komen ze op insteekeuring en dan worden ze goedkeuren of net goedkeuren. Als ze goed genoeg zijn, dan worden ze goedkeuren. Wat is exterieur? Nou, de bouw van het hinder, hoe het hinder. Maar ik bedoel, wat is nou een goede exterieur? Wat mij daar meer houden hoor? Een hele goede vraag. Ja, jij altijd mooi meestal te maken, hè? Als je het ook als een vrouw heel mooi vindt, dat ik er niks aan vind. En dat moet je hinder ik zo. Ja, maar wij kunnen het vertellen. En het hinder net. Nee, maar de juryleden wel. Okay. En die bepalen het. Het vakdoel van de Fries hinder is... hij moet natuurlijk luxe uitstralen. Hij moet een mooi kapje hebben. Laust een doekje in neusbeen. De eerkens van boppen, die moet namelijk wat aaneigen. Goeie halslengte. Nou, dan moet er natuurlijk sterk bouwd worden in de boppenbouw. En hij moet een mooi lezend schouder hebben. Natuurlijk is het achterbeen uiteindelijk het belangrijkste. Want het achterbeen moet goed onder de massa komen. Nou, dan moet het voortwerk goed droog worden in de gewrichten. En het moet natuurlijk zwart worden. En de beweging natuurlijk. Een goede stap, een gedragen draf, maar een zweepmoment. Waarom woont nou iedereen dekkel uit het Heerke? Nou, omdat Heerke... Ja, dat wie gewoon een hele paar hinder. Ja, een boetensteender hier dat misschien net zo terug. Maar de fokkers zien daar redelijk gauw terug, want hij fokte wel beweging. En goud eerlijk. En terugzetten. Hij weer net gerut, ik meen van 1963. Nou vind ik van een teughinder, hoe ik net ook eens gerut wijzen. Had hem maar goed eerlijk was het. En dat zie je er, want hij heeft een prachtig mooi scheef schouder. De 30 koeder het voorbeen ik mooi uitlezen. Maar hij weer achter enorm sterk. En hij woe altijd. Vooral letter. Toen doet hij naar hand, toen we moesten bekeuring. Dan liet er nooit net zo volle sjen. Hij vond er helemaal niks.
Wat is dat aan de hand? Nou, los aan de hand, daarnaast draven. Ja. Dat vond ik helemaal niks. Hij moest een beetje steun hebben. Dan let er in de lange lijn in, dan juist een beetje steun. Ja, dan... Dus dat je met de lange lijnen rond... Ja, kijk eens hier. Kijk eens op deze foto, zeg maar zeggen. Ja. Maar wat voor steun had er dan? Dan had er een beetje de steun van die. En dan klemt het erin op. Ja. Want als het begrepen hier, dan loopt er die motor het zo aan. Ja, want ik show je hem dan wel eens op die filmpjes en dan elk in een rondje en dan met de oren erbij. Ja. Dat best wel eens goed werk geweest. Ja hoor. Ja. We hebben het, toen ik wel die... Maar je zoon daarnaast, Reitse, Frits de Jong van Spanburg. En Frits kreeg even een ouder mij en dan weer met de gear aan het raam. En dan weer het publiek was helemaal gek in de Frieslandhal. Ja. Dan zei je Frits, nog een rondje. Nee, maar lekker begin neer, zei hij dan. Zo dingen, dat is zo mooi. Ja. Maar dus hij is de meesten worden emotioneel. Is dat zelf ook wel? Natuurlijk wel. Ja, zo'n gemeen werk. Nee. En het was in de ingang van de Frieslandhal stonden voordat we de piste in moesten. En de meesten gingen alle jaren staan. Nou ja, dan kan je zich ook de boeding naar iets krijgen. Nee, dat is gewoon geweldig. Ja. Dus het is fantastisch dat je dat mooi maakt. Ja. Een minder Wout Hinder, maar een enorm goed karakter, is daar een hele prot in staat. En zij is het. Maar hij heeft alles. Dat komt er nog beter uit bij het tuigen. En dat is net samen wat. Er is altijd een hulle Utrecht. Het begint op eigen hiem en je komt te landen in een drok bezette arena. Hij roemt leerst van de kar. Ja, hè? Ja. Doe je er 4 weer. 28. We waren de eerste kampioen. Wäre Roerham. een verrassing voor alle oren mensen die daar winnen. Nou, de min woorden maar die zijn bliksem. Heerlijk, dat is mooi. Hij zal wel wat kennen. Hij koe ik wel wat. 8 keer kampioen bij de dekhingsten. 2 keer de ereklasse, 1 keer bij de twaspan. Ik ging meestal gewoon voor de trainingskar of voor de weidesleep. Of was even aan de loge, maar meer vonden we net uit. Gewoon ik in het werk. Ja. Je kon hem moeilijk voorzetten. Ja. Dat maakt hem helemaal niks uit. Ik Sinterklaas reed er maar in. En hij deed gewoon alles. Ja. En dan weer zo rustig als wat. Dan rond achter het korpszoon en die man met de baas hier de vlieg op het schouder. Ja. Maar je hoort helemaal niks om. Nee. Maar zodra er in de concoursbaan kwam, en ik zei, ja, dan dacht er, nou maar het gebeuren. Maar dat door het oorweg hier stoppen? Ja, dat is gewoon een klik die je hebt. Ja. Je wordt gewoon maat. De persoon die erachter zit, heeft natuurlijk ook een bepaalde invloed. En nou, Steven, die kon ik enorm goed redden. Maar hij heeft altijd houding van nature, zo weer erbouwd en dan heeft hij een prot voor. Dan wordt er 8 keer Nederlands kampioen. Dekingst. Ja. 8 keer Nederlands kampioen. Dat is nog nooit gebeurd. Onafgebroken. Dat zal ik nooit weer gebeuren. Denk ik net. Dat denk ik net. Je vertrouwen op zijn hinder. Je ging hem voort. Je zegt, nou, het mag er raak om, hè. Hij kan die woord winnen. Dan stond er voor de ingang en dan het neusje zo wat heen en weer. Dat is zo mooi dan. En nou dan erin, jongen. Nou. We krijgen een orkaan. Zo mooi dat. Kon er ik wel oer? Ja, dat vond ik prachtig. Ja.
Een apart dier, hè? Ja, heel apart dier. Ja. Ja. En Herke, wie vond niks probleem. Echt weer. Ja. Nou, dat zei ik al extremate dingen, dat goeie. Protesteermedisch. En nou, ik nog steeds wacht niet op een dekgeensten binnenuit kwam. Nou, Rijtje weer dan Wolde van Aamsten, Gerlof, Dirk. En dat zijn de knapsten daarvan. En nou, één teug dingen dat ik super. Dus een allrounder. En vandaar had het een stempel in het weer. Dan gaan we naar Rotterdam. Ja. Kralingse Bos. Maand 4 over de fut. Want ja, je moet daar op tijd wezen. Dekte er eerst nog 1 of 2 merries de nachts. Op een vrachtauto. Naar Rotterdam. Tugen. En dan als de soorten weer om. Want er stonden nog 3 merries te wachten. En dan is in 1986 het tuigen in één die. Ik verneem wel dat het eigenlijk niet meer kan. Stoppen. Ophouden. Want zijn hinderen verzinnen geen ogen. Je moet gewoon ophouden. Zat de meesten in de gedachten. Hè. En als nou op een hengstekeuring komt en de vrees meesten van mijn leeftijd. Of nog een beetje ouder, misschien nog ietsje jonger ik nog wel. Van hem Herke ook kent. Dan bleven ze bij die steen te praten. Want dat weet, iedereen weet dat. En dat is juist het mooie van het hinder. We hadden toen een jubileum gehad. Toen hij afscheid nam als tuighinder. Toen weer de hele ring wie vol herkes. Leo Kraaibrink reed maar 4 van herkes. Er was één die reed klavertje 3 met 3 herkes. Er was een span. Er was gewoon 100 zadel. Er was een action traap mee erbij. Het was alle jaar herken. Maar ja, op het laatst dan mooi hij erin en dan stiet er tussen zijn been. Ja, dat is natuurlijk wel heel apart. Hè? En alle steek voor steek, alle toppers. Hè? Hij is nooit baas geweest. Nee. Hij net. Nee. Dat is altijd bij. Ja. En dat kon nog zo raak in, maar dat ik ho zei, dan stond er. Ik al vleert volgebaan op, of ik ook nog krijgsraad, dat ik ho zei wie dien. En dat wie gewoon het mooie van het hinder. En ik hoorde geen sweeper te broeken en niks. Ik kwam de baan in. Ik hoorde maar 1 keer ja, zei ik dan. Meer hoef ik net te doen. En dan soms in de hoek, dan moest ik worden ho. En dan gewoon wat heur op bocht houden of zo. Ja, je wil ik net om. Nee. Maar ooit hoorde ik nooit wat doen. Ja, ik kon hem leren schrijven. Ja. Ja, absoluut. Ja. Je wordt gewoon, omdat je zo vol mama op leven, wil je gewoon kameraden. Ja. Een band is te volle zijn, maar komt er wel heel dichtbij. Ja. Is voor een stortletter verdikken hier maar houden. Heb ik wel eens gedacht, ja. Ik denk, net voor mij, maar voor mijn uit. Hier net voor wat. Maar ja, zeg je het, hè? Siep die hier dan weer vol. Die vertelde dan wel heel grutsk. Hij zei als dan het Wilhelmus of het Fries volkslied klonk, dan kwam er wat recht op staan. Ik denk dat Siep daar echt een beetje aan mij houdt met. Maar goed, toch. Hè. Het is echt een evenwichtig karakter, een mooi hinder. Dat is een prachtig gezicht, ja. Het is sowieso een prachtige polder, hè, weet je wel. Dus dat wie mooi. En dan roende daar apart. En dan die merries roenden dan natuurlijk in de oorstikkelaan. En daar stier je dan regelmatig over de hekken uit de Sjen van hoe 4 is het. Herke is stoon. Is gestorven, het is heute erbij gezet. 9 september 1994. Hier, daar is fascinerend aan Meridek. Nee hoor. Ja. Hoe is het mogelijk? Ja, maar zo oersterk weer. Ja. We hebben naar Emelo gebracht, naar een vermuiswinkel in de kliniek. En
Nou ja, hij een darmperforatie. Nou ja, de kans weer 50% dat er het doorleven zou als ze hem opereren zouden. Ja, 50% dan ga je eigenlijk geen kans. En hij zei, ik zou die adviseren om het net te doen. Nou, ik zou het jou denken dat het het beste is. Dan litten we meer en dan moet je er hier sterren. Nou, dan heb je mijn sleep litten. Ik heb de middags niet bij hem geweest. Ik neem me op een hurken bij hem zitten in de zandbak. Hij lag boeten door in de zandbak. En dat wie dan echt heerlijk. Hè. Ik kom eraan in. Nou, hij lag me op de hollers in de vlakte. Ik zei, waar wie is het, jong? En direct de kop omhoog, hè. Hij jij het lood. En dat is natuurlijk, ja, dan springen ze hier wel even in één, hè. Tuurlijk. Ja. Maar ik zat je niet bij je best. Ja. En dat is, ja. Je praat me alle dagen. Ja, dat zit ik een band is te volle zijn, maar dat is wel een van je grootste maten. Ja. Ik ga er best wel een pedaan van waar best dat te leren. Ja, absoluut. Maar ja, goed, maar ik heel hoort, het is achter. Hè? Bij een verlies veel erger. Maar ja, het fret wel even aan je, logisch. Jij is afval op het beest beleefd, dus... Nou, dit met Jim en Hengenbloem, hè? Die wennen ze net meer, maar dat is... Ja, dat vind ik wel. Dat het jet eigenlijk met spul. Ja. Hier is heerlijke gruit worden. Precies. Als je hem nou in 3 woorden karakteriseren moest, dan is het... Ja. Een 100% betrouwbare vriend. Zo moest het zijn. Ja. Nee, er is niet maar Friesland ook. Ik het komend hier binnen er alles nooit jongens nieuwsgierige Frieske documentaires op Omroep Friesland. Maar met ingang van 2015 verhoor je de landelijke uitstuurtijden op NPO 2. De naaitijden binnen, sneurt de middag, 11 uur 4 en snooit de middag 5 van 11 uur 1.